elk jaar van het Sjerkepaard, dan bezieken we hier een expositie te organiseren die een relatie had met het in woorden. Dit zijn sure beter, wat wie is mij? Hartstikke wees. Ik denk dat het een heel verskaat is. Komt natuurlijk ook, denk ik, doordat het twee vrouwen binnen die het misschien toch wat verschillend hun werk benaderen en doen. Veel meer wel speciaal hier, ja. Ja, gewoon het plakken sowieso al en dat je gewoon alles van huis te jaren. Dat je alle ja, dat hing het, ja. Het is beetje een schuld eigenlijk. Wij waren op een markt in Twizel, bij Pilat en Pilat staan we en het weer prachtig waar, te mooi waar, dus we hadden geen meisken. Er kwam een schilder die we aan het portretteren, altijd moeilijk wordt. En die hier op een gegeven moment een krukje van is nodig. En Pietje die weer naar hem tag ging en die zei inderdaad van, als ik mijn pensioen ga, dan wil ik op schilderles. Hij zei, maar luister eens, zei, Varens Wiet is ooit er net meer. Ja, dat heb je voor een tink gezet. Nou ja, dat toen Pietje me natuurlijk kon praten met hem. Ik vond vanaf het begin vond ik het echt geweldig. En ik wil alles. Ik wil alles leren. Ik wil mij stillevens, maar ik wil ook portretten en ik wil beesten, ik wil bloemen. Ik vind het gewoon al heel leuk. En Anneke die is mijn stilleven begonnen en dat is op een gegeven moment naar portretteren gaan en ja, dat kies hij als de beste. 2 jaar geleden zie je Pietersma er en daar had ik heen best zien en toen weer erin van ja, nou dan kies direct wel heen. Ja, ik zei, oh dat weet ik niet, ja. En, maar toen hadden ze me dus zelf vragen om erheen. Nou, ik zei, dat wil ik wel, maar ik zei, nou maar samen met Anneke, want ik zei, we doen het altijd te jaren. Dus zo doen we dus wij weer vragen gaan. Dus dat is wel een hele eer. Tot 9 september is het Sjerkje op sneur ziepen, dus ik zou zeggen van waar je nog zien, komen we wel om en het Sjerkje te bezien, want dat is natuurlijk ook prachtig. En de expositie die is hier van harte welkom. Ik heb zelf vleend hier exposeerd en ik dacht ik moet op de eerste dag hierheen. En het is echt ongelooflijk wat zij kunnen. Ik hoop dat een hele grote mensen de komende sneuren die het net taggen, want het is zeer de moeite waard.